Goedemiddag, welkom bij de nabeschouwing van de wedstrijd tussen STV en Charleroi. Het werd 3-1 voor de Canaries. We blikken even terug naar deze wedstrijd. We starten met de coach van de tegenpartij, Monsieur Mazou. Bonne journée. Quelle est votre analyse du match? Bonjour. Finalement, le score il est identique à celui de la phase classique, mais je pense que le déroulement n'a pas été le même. C'est dommage d'être battu comme on a été battu aujourd'hui, alors que finalement on avait quand même le match en main, surtout dans la première mi-temps, où on a mené 0-1, où on aurait pu mener 0-2. Je dois revoir la situation, mais je ne comprends toujours pas comment on a galvaudé cette occasion de faire 0-2. On était bien dans le match. Je pense qu'on avait respecté le plan de jeu. Les joueurs ont respecté le plan de jeu et dans l'organisation, on était beaucoup mieux que cette phase classique. Après, on connaît les qualités de Saint-Tron. Aujourd'hui, il y avait plus de puissance chez eux. Il y avait certainement plus de technicité. Mais par rapport à notre première mi-temps, c'est dommage de subir le même score qu'en phase classique. Maintenant, le changement, en tout cas le moment du changement et la sortie de Ryoka a certainement joué dans la concentration, dans l'organisation et peut-être aussi dans les têtes de joueurs. Rio est un joueur qui nous apporte de la créativité, qui nous apporte de la conservation, et juste avant la mi-temps, prendre ce but, je pense que ça nous a fait mal. Après, sur la deuxième mi-temps, on n'a pas grand-chose à revendiquer, si ce n'est qu'en étant mené 1-2, on aurait pu revenir au score si on avait effectué des meilleurs choix dans les reconversions, dans le passing, ou en tout cas dans la dernière passe, notamment avec la dernière sortie de Massimo. Il y avait deux situations ouvertes pour faire 2-2. Après voilà, on essaye de revenir au score et le troisième but tombe un peu comme il est tombé en phase classique. Sur cette deuxième mi-temps, certainement que Saint-Tron mérite sa victoire. Mais voilà, aujourd'hui, je pense qu'il y a beaucoup de points positifs à retirer sur notre première mi-temps, même si sur l'ensemble du match, on peut dire que Saint-Tron mérite sa victoire. Ok, merci. Meneer Brijs, voor u ook een bonne journée. Goede start van deze play-off 2. Belangrijke start. Ik denk dat als we teruggaan naar het missen van play-off 1, ik denk dat wij mentaal tijd nodig hadden om het te verwerken. De spelers hebben de dagen vrij gekregen om zich in eigen comfortzone daarvan te herstellen. En dat is gelukt. We hebben duidelijk gepraat. Enerzijds ikzelf met het beleid, anderzijds de technische staf met de spelersgroep. Wat willen we eigenlijk? Wat beogen we nog? Wat kunnen we aan, mentaal? En ik denk dat iedereen op dezelfde lijn zat. Dus de keuze is gekomen om vooral de geweldige opportuniteit dat in België miskend wordt, om via play-off 2 een Europees ticket te halen, waar je anders heel hard voor moet knokken in play-off 1. Nu zal je moeten knokken in play-off 2, maar die mogelijkheid willen wij aangrijpen. En daar hebben wij ons op ingesteld. Uiteraard is het makkelijker te zeggen. Ik denk dat, en ik heb dat ook op het bord geschreven, weerbaarheid, dat zal doorslaggevend zijn. En inderdaad, dan kom je na 9 minuten tegen een sterke tegenstander 0-1 achter. En dan moet het woord weerbaarheid in daden worden omgezet. En dat is gebeurd. Wij zaten helemaal niet goed in de wedstrijd. Ons middenveld was veel te veel lopend en te weinig beschikbaar. En daardoor kwamen wij telkens malen in een reactieve omschakeling van de tegenstander. En zo kwamen wij in de knooi. En niet alleen dat doelpunt, wat Filip ook terecht aanhaalde, die grote kans met die schermutseling en die 2-3 mogelijkheden pal achter elkaar. De weerbaarheid heeft zich getoond door niet op te geven, door de laatste 15 minuten denk ik van de eerste helft voor gaandeweg terug in de wedstrijd te komen, beter voetbal te brengen, betere circulatie te brengen, een prachtig mooi doelpunt te scoren, puur uit
uit de constructie. En dan de tweede helft was volledig voor ons. Ik denk dat op het einde van de eerste helft, maar zeker die tweede helft, Charleroi tevreden was met dat punt. En daar waren wij niet tevreden mee. Wij hebben ook zo gevoetbald. En ik denk dat wij die tweede helft vooral gedrukt hebben. Uiteraard ging dat altijd enkele opportuniteiten voor de tegenstander om te kantelen, om tegen te prikken. Maar ik denk dat wij die wedstrijd uiteindelijk verdiend naar ons hebben toegetrokken. Een moeilijke wedstrijd, sterke tegenstander. Slecht starten, worst case scenario dat je voor je krijgt en dan een groep die op die manier reageert. Dus ik kan alleen enorm blij zijn hoe deze groep, hoe sterk en hoe ambitieus deze groep is. Ja. En nu woensdag, Beerschot. Ja. Ja. Beerschot, ja. Goed, oké, dank u wel. Woensdag dus Beerschot, op verplaatsing tickets aan de STV receptie te verkrijgen. Tot dan. Zo wat, hè.